admiraal Albert Kikkert. In de Antillen en op Aruba is hij bekend als Tula. Op de eilanden heeft bijna iedereen een koosnaam. Al meer dan 35 jaar is hij president-directeur van Spanish Water Resort op Curaçao. In zijn loopbaan van bijna 60 jaar heeft hij als lid, bestuurslid en vaak oprichter van tal van verenigingen, stichtingen en belangenorganisaties, lokaal en internationaal, onnoemelijk veel ondernomen en gepresteerd. De wapenfeiten van deze bijna 81-jarige onvermoeibare en onverwoestbare ondernemer en pionier zijn zo talrijk dat het ondoenlijk is om die vanmiddag hier op te sommen. Arturo Jacobo Yeseroen, Tula dus. Goedemiddag, dames en heren. Ik sta met u eigenlijk voor de tweede keer in Nederland om tot u te spreken in het Nederlands, want het is niet mijn achtergrond. Mijn achtergrond is meer Spaans georiënteerd, meer Amerikaans georiënteerd en meer Curaçao's georiënteerd. Desalniettemin, doordat ik met een Nederlandse vrouw getrouwd ben, 42 jaar, heb ik Nederlands kunnen leren. Dus als ik een foutje maak, dan moet u mij dat vergeven. Maar desalniettemin ben ik ontzettend blij u allemaal hier aanwezig te zien. Want ik zit hier met de familie Kikkert. Ik zit hier met de broeders van de vrijmetselarij. Ik zit met vrienden uit Antillen, uit Curaçao en Aruba. En u hoort zojuist dat ik projectleider ben geweest van dit borstspeel. Echter, het is de derde keer dat ik mij met een borstspeel bemoei. De eerste keer op het standbeeld was met de dokter de Los Gomez. De tweede keer met een Venezolaan Francisco de Miranda. De derde keer nu van een Nederlander. Ik ben erg blij dat ik dit project heb geantemeerd. Want in mijn onderzoek naar de historie hiervan heb ik kunnen constateren dat deze man eigenlijk onze eilanden weer terugbracht in het Koninkrijk toen hij in 1816 dit terugkreeg van de Engelsen. Heel belangrijk. Heel belangrijk was omdat hij bij de Koninklijke Marine is geweest. Want als je kijkt naar zijn staat van dienst, zeer indrukwekkend als cadet tot vice-admiraal. En ik geloof dat iedereen er echt trots op mag zijn. Dus daarom, als wij vanmiddag hier zijn om dit te doen, is het omdat wij op Curaçao een project hebben opgezet in 1969, toen Curaçao echt in de dumps was. En nu 35 jaar later staat het project daar, waar de burgers meer dan 300 miljoen hebben geïnvesteerd. En dit gebied wordt de toekomst van Curaçao. Er zit hier in de zaal met mij een andere Antilliaan, Boy Loeker, Richard Anton Loeker, die een Palapa begint. We hebben nu een Synergy Commissie gemaakt om het hele gebied te ontwikkelen, zodat Curaçao echt op de kaart komt. Het is al op de kaart geweest sinds 1499, dus sinds 1634 bij de Nederlanders. Dus daarom ben ik blij dat u hier bent. En ik wil wel dit zeggen, dat de aanwezigheid hier vanavond van een zeer nauw betrokken persoon, dat is onze dierbare generaal Dick Berlijn, die ook, toen ik hem bezocht, vertelde dat hij ook een afstammeling is van Kikkert. Dat wij hier dan ons echt trots voelen dat wij hem aanwezig hebben. Hij moet helaas heel gauw snel naar een andere gelegenheid, omdat hij zoveel houdt van Curaçao, omdat hij zoveel houdt van de Kikkers, omdat hij zoveel houdt van u allemaal, hebben we nog het voorrecht en de vraag om hier naar voren te komen om een paar woorden te zeggen. Nou, dank u wel.
bent veilig mee, zaal. hè? Ja. En dan kan je daar onthuld worden, goed gedaan. Heel mooi. Je bent ook aan de kunstenaar. Ja. Schilderijen. Maar dat is mevrouw Blank dus. Mevrouw Blank dus. Die beeldhouwster, kom maar. Beeldhouwster. Gefeliciteerd. Ja. Prachtig. Compliment op. Ja, gaat het bij staan.